Ze breekt beat. Je hebt er zoveel die al helemaal aan. Praatjesmakers hebben ze nog gedaan. Wie van jullie kan het belang zien van worden omzetten in actie? Ik, alles is niet. Daarom dat ik al rappen klap over beats. En ergens gaan wat onderweg is. Mijn enige weg dat ken. Kan u een analytisch keuvel over bunte lijntjes kleuren. Zonder te veel te moeten afzien. Ja, we zitten tegen onszelf not clean. Typisch dat het iedereen luxe leven. De oplossing voor de wereldprobleem. We zijn bijna concreet systeem. Van hun eigen natuur ontgeemd. Maar geld kun je dit kopen. Met dit kun je pezen over symptoom. Conclusie geld is een syndroom dat langzaamaan in zijn ziel sloopt. Toeristische stadcentraal worden aftreksels van wat dat echt was. Voor naar geld in het begin van deze eeuw zijn ultieme veldslag. One global vlag, shit likt erop dat al per totaal gaat. Apocalyptisch, niet is nog cryptisch, maar hypocriet en paradoxaal. Volledige reset, we leven nu zelf de diepere ken. Een paar glas met flessen win met troon, ik ging ze hierin. Met brokstijn en kaasplanken, hang verbindingen ver. En met de destructieve kant van onze ziekelijke zen. De onzin van het leven, zonder boodschap. Het is een indruk dat ik geef, schetsen, kletsen, heven, verweven met het heen. Het overheersend wereldbeeldje, gebroken scherven, het schermpje, help me.